Welkom bij deze technische handleiding over de Vitamix. Wij zijn Kelatos Informática, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Heb je gemerkt dat je Vitamix rare geluiden maakt? Dit probleem kan ontstaan door een versleten of defecte Embrague. Als je dit niet tijdig oplost, kan het leiden tot verdere schade aan je apparaat en kan het zelfs stoppen met functioneren. Laten we samen kijken hoe we dit probleem kunnen verhelpen. Voor deze reparatie heb je het volgende nodig: een schroevendraaier, een inbussleutel, een nieuwe Embrague en eventueel een tang. Begin met het veilig openen van je Vitamix. Koppel het apparaat eerst uit het stopcontact en draai de schroeven aan de onderkant los met je schroevendraaier. Zorg ervoor dat je de schroeven op een veilige plek legt, zodat je ze niet verliest. Als je de bovenkant hebt verwijderd, zie je het motorcompartiment. Zoek nu het onderdeel dat defect is, namelijk de Embrague. Dit is meestal te herkennen aan slijtage of ongebruikelijke geluiden die het maakt. Om de oude Embrague te verwijderen, moet je ook de kabels loskoppelen. Vergeet niet op te schrijven welke kabels je hebt losgekoppeld voor het geval je ze later weer moet aansluiten. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Zodra je de oude Embrague hebt verwijderd, plaats je de nieuwe Embrague op zijn plaats. Zorg ervoor dat je alle kabels weer aansluit zoals je ze hebt genoteerd. Draai de schroeven weer vast en sluit het apparaat. Voordat je de Vitamix weer aanzet, controleer je of alles goed is aangesloten en of er geen losse onderdelen zijn achtergebleven. Zet het apparaat aan en luister goed. Als alles goed werkt, zou je geen vreemde geluiden meer moeten horen. Om ervoor te zorgen dat dit probleem in de toekomst niet opnieuw optreedt, is het belangrijk om je Vitamix regelmatig schoon te maken en te onderhouden. Controleer ook regelmatig de staat van de onderdelen en vervang ze indien nodig. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.